me. Me and you and everyone we know is having trouble what to do. To run or to propose. There's gotta be a way to. Nou zit jouw maatboeten in de kjeld en jou zit je lekker in tent. Ja, zal ik het wel, ja, maar we zitten lekker beschut, zal lekker in de tent. Dus ja, het zal even maanden van, ja, dat zo'n scrapping binnen, dan maar wat scrapsel maar opvangen. Dat kan mooi in de tent, valt mooi in de tent. Dus ja, we zitten met het milieu, het mij net in de sleer. Ja, dit is toch wel leuker dan in die tent, hoor, nee? Nou, ik zoek direct zeggen, dit heeft jouw maat Nee. ons goed voorgekomen. Want scrap je eens keer hier nou. Daar ga maar voor, hè? Werkbaan voor. Ja, ja. Ja, het is ook knap waar, maar als het ruimt, dan piep je overloos. Ja, maar ja, dan loop je net tegen en want ik in het keetje zitten. Maar dit is de taakverdeling, jou het boeten en jouw maat in de tenten? Nou ja, dan kan je een beetje vooruitbreiden. We hebben, krijg je deze top en voor de werk in. Dus en ook kan ik er wat achterom met de kwast. Dus dadelijk pak ik wat oververven en dan begin ik daar te oorschilderen. Dan zal we dat wat op te geven. Neem hen nooit spul? Nee, net echt. Nee. Net echt? Nee, het praten we wat en hier zit thuis intentie. Dus ik praat wel met horen mee keer. Nou, die stapje wel even, wat wordt het mooi. Nou, dat soort dingen. Ja, ja. Hey, here is another one, another day. The drum beat is going on, but either way, the front seat is taking it. I said, hey, here is another one, another day. The drum beat is going on. Kun je wat goed opschieten met jouw collega? Ja, poelbest. Ja, poelbest. Het is wel hier mijn gebroeksomrichting, hè, maar ja, toen mag je dat net. En hoeveel hier ben je al collega's? 24 jaar zo'n beetje, Kevin de Wander. Ja, met het vorige bedrijf hebben we altijd samen, Prutten samenwerkt en zo bij wie ik kwam. Ja. En dat verdot nog altijd best? Ja, door de best. Ja, ja. Ja, dezelfde hobby's wel wat en praatjes, nou ja, midden in de stad zie je het kennen mooier. Nee hè, dat is hartstikke mooi. En waarom heel zo'n geschikte collega? Ja, had hij keuren we wat, maar daarom zit er ook intentie dus. Hé? Dit is een gouden uitkomst. Je bent er heel blij mee. Ja, ja, zeker weten. De kist of zelfs wil water niet hel je uit de kraan bij. Hier in de kraan. En dan wil ik graag dat stoof. Maar deze stok. Ja, water, kist vinden. Mijn Ruud een goed schemaatje. Je bent al alles droog. En ik wil hier graag alles droog wat er boven is. En de ziekte een beetje, maar dit vooral dat dit inkort wordt, dan rent het wel weer uit. Nou, nu ga ik weer even naar de andere kant om bij boot te zijn, ja? Hoe het daar gaat. En Bo, wil wat? Ja, moet ik nu met dat kopje gewoon tegen de ramen aangooien? Ja, zo. Nou doe je het helemaal zelf. Ja, dat is ik wel zo, maar dat is alleen maar als je short goed maakt. Je hoeft net bang te worden dat het zeer doet. Bo, je mag het eer bij krijgen. Ja. Val dan net bij, hè? Hoe vaak was dit thuis? Nooit. Nee? Nee. Helpt die mem of die heid nooit even met Rutten Hemelin? Nee. En hoe is het dan om het hier wel te doen? Hier moet het waarschijnlijk. Ja? Voelt het als een moedje dan? Nee, maar thuis hoef ik het nooit te doen. En waarom heb je hem nou kiezen om bij Paken Jaap precies maar rond het werk te gaan? Nou, ze hebben gewoon ergens onze stageplek gegeven. En dat was hier bij ons dus. Hoe doet er het? Hij doet het goed. Hij maakt wel eens 2 keer ook wel, maar dat is net zo slim. Alles met leren, hè?
Nou, ik boor je weer even op naar achter. Hoe is het voor je om hier rond werk te wezen? Wel leuk. Ik hoor zo bijvoorbeeld dat ik in de supermarkt werken. En daar zie je het nut net echt van in. Dat is toch volle mooier, of net? Het helpen van meesken. Lekker bezig wezen. Als boven nou kleer werd wie, dan hier die dat dien. Maar de vrouw die had het mij geleerd, dus ik in weg. Want ik ga geen omkeren hand, ik ga een goede hand. En waarom is het toch wichtig, dat koffie drinken? Nou, dat jouwt de gezelligheid erom, dat jouwt dat je me nooit in je viel. Zij doen wat voor mij, ik doe wat voor haar. De eerste keer toen ze kwam, dan wint ze verlegen. Ik wil maar net praten. Ja, oké. Ja, oké. Ik zei, maar ik wil wat loeren, dan kan ik het beter verstaan. Hè? En nu is het als hij je zitten zo'n op een stoel, dan is het thuis. Hoe het gaat, rent het zwetje bij de reg op of de bedel? Beide. Beide? Het spotten van al. Spatten voor. Ja, vind ik kijk hè. Ik ben Deeburg. Ik had een beetje in de reg. Maar dankzij hem komt het toch mooi netjes onderdoor.